Ramon Barends, de zingende schilder van Venray, nam het initiatief voor Venray's Got Talent. De formule is dezelfde als het tv-programma Hollands Got Talent. Op zondag 13 oktober kan iedereen genieten van een wervelende talentenshow met dans, zang, sport en andere vormen van entertainment. Het is zover, het eerste familiefestival van Venray. Dit evenement vindt plaats op zaterdag 5 oktober in de Schouwburg van Venray. Vanaf 10 uur is iedereen welkom. Om het familiefestival mee te maken koop je een dagticket voor €7,50. En daarvoor kan je maar liefst 3 voorstellingen bezoeken. Nijntje op de fiets, Alice in Wonderland en Vet Kindercabaret. Daarnaast zijn er nog workshops en nog veel meer. Op zondag 6 oktober vieren de zangers van Sint Frans hun 60-jarig jubileum. Het koor start met een hoogmis om 11 uur in de Paterskerk, voorgegaan door bisschop Harry Smeets. Tijdens deze mis brengt het koor de alomgeprezen Missa Criolla van Ariel Ramirez ten gehore. Samen met een aantal topmuzikanten, solist Falco Walloon en het Venrays mannenkoor belooft dit opnieuw een muzikaal spektakel te worden. Op vrijdag 4 oktober organiseert Insanity Events Let's Go Insane Episode 1. Een avond gevuld met diverse goede artiesten en daarbij behorende ruige muziek. Op zaterdag 5 oktober organiseert Rolansia IJsselstein in samenwerking met de top 250 aller tijden een muzikale avond. Het is de aftrap voor de top 250 editie 2019. Ludo en Willy draaien leuke muziek en clipjes. Wanneer het samenstellen van de lijst wordt gestart, zorgt Rolansia voor heerlijke hapjes en drankjes. Op vrijdag 4 oktober wordt door wethouder Anne Thiele de expositie onder de naam Wat geopend in de pop-up galerie aan het Kapelaanspad. De naam Wat met een D staat voor het Waddenproject van Kees Moerkerk. De naam Wat met een T staat voor de Rake Kwasten, 4 Venrayse schilders. Samen met Philo Forte en 7 amateurkunstenaars van het Sint-Anne Atelier zetten zij een interessante expositie neer. Op zondag 13 oktober organiseert de Kunstwerkplaats een open dag. Tussen 11 en 3 bent u welkom om diverse creatieve uitingen te bewonderen in de ateliers op de Oude Oostgromseweg 19C en het Sint-Anna-park in Venray. De deelnemers laten graag zien waar zij dagelijks mee bezig zijn bij de Kunstwerkplaats. Ook is er gelegenheid kennis te maken met bestuur, vrijwilligers en de coaches.